Jezus, halleluja. Hij is alles voor ons, halleluja. Is Jezus alles voor u? Want voor mij is hij alles. En ik weet voor u ook is Jezus alles, halleluja. Prijs de Heer, halleluja. Een gezegende zondag allemaal, halleluja. Prijs de Heer. Ik weet niet wie nu kijkt, maar voor degene die kijkt of degene die later gaat kijken, God zegen jullie rijkelijk in Jezus' naam. Laat Jezus alles voor u zijn, halleluja. Want zonder Jezus zijn we niemand. Zonder Jezus kunnen we het niet. Laat niemand je bedriegen. Jezus moet alles voor ons zijn. Jezus, de naam boven alle namen is Jezus Christus, halleluja. Prijs de Heer, halleluja. Prijs de Heer. Ook we danken hem voor deze week, halleluja. Ik weet niet wat jullie allemaal hebben meegemaakt. Maar ja, sommigen van ons hebben hel meegemaakt deze week. Anderen misschien goede dingen. Maar alle dingen wat we hebben meegemaakt, we danken de Heer toch. We danken God voor deze one. Door die strijden, door die beproevingen, worden wij sterker en sterker in Jezus Christus. Halleluja. Die strijden laat ons zien wie wij zijn. Hoe onze gedrag moeten zijn. Halleluja. Wij danken de Heer voor dat. Halleluja. Hoe goed is, weet je. Voor iemand die strijden meemaakt. Het is een genoegen. Een voorrecht. Je bent bevoorrecht om die strijd mee te maken. Maar voordat wij gaan beginnen. Gaan we eerst bidden en de Heer bedanken. En dan gaan we in het woord. Halleluja. Halleluja. Glorie. Halleluja. Halleluja, almachtige God, halleluja. O Heer, wij danken u, Heer, halleluja. Wij prijzen uw heilige naam, halleluja. Wij verheffen uw naam, Heer, halleluja. Wij verhogen uw naam, Heer, halleluja. U bent de Heer almachtig, halleluja. Wij danken u, Vader. Wij danken u, Jezus. Wij danken u, Heilige Geest, halleluja. Dank u, Heere God. Dank u, Vader, voor deze avond, voor deze middag, Vader. Dank u, Vader, voor iedere persoon, Vader. Voor iedere mens, Vader, hier op aarde, Vader. De schepping, Vader, want ze zei uw schepping, Vader. U hebt allemaal gemaakt, Vader. Heer, wij danken u voor deze dag, Vader. We danken u voor uw woord, Heer. Wij verhogen uw woord, Vader. Want zonder uw woord zijn we niemand, Vader. Uw woord, Vader. Uw woord is belangrijk in onze leven, Vader. Halleluja. Uw woord komt en doordringt, Vader. Het snijdt, Vader. Het snijdt ons en laat zien wie wij werkelijk zijn, Vader. Halleluja. Heer, wij danken u, Vader. Ik dank u voor mijn familie, voor mijn kinderen. Ik dank u voor iedere persoon nu die luistert, Heer. Ik dank u voor hun allemaal, Heer. Alles wat ze hebben meegemaakt, Vader. Ik dank u, Vader, ook dat u hun de strijd heel liet overkomen, Vader. Want anders zouden ze nu vandaag niet hier live aan het kijken, Vader. Vader, ik dank u ook voor de personen die straks zullen kijken, Vader. Vader, niet mijn wil, Vader. Niet onze wil, Heer. Vader, uw wil geschiet in onze hart, Vader. Vader, we willen altijd neerbuigen zijn voor u, Vader. Vader, we buigen ons helemaal plat voor uw aangezicht, Vader. Want u bent de Alpha, u bent de Omega. U doet alles in ons, Vader. Niet wij, maar u bent de persoon die alle werking doet in iedere persoon, Vader. Want voor bij u hoort alle glorie, Vader. Niet bij de mens, niet bij ons, Vader. Het zijn uw woorden die werkelijk in ons komen leven, Vader. Heer, ik dank u, Vader. En ik vraag u, Heer Jezus Christus, hebben wij gezonde deze week, Vader? Onbewuste zonde of bewuste zonde, Vader. Ik vraag u in de machtige naam van de Heer Jezus Christus om iedere persoon, ook ik mijzelf, Vader, te vergeven voor onze zonde, Vader. Want wat u zegt in Johannes, Vader, 1, 8 en 9. Als we zeggen dat wij geen zonde hebben, bedriegen we onszelf. Maar als wij onze zonde belijden, Vader, dan bent u rechtvaardig om ons die te vergeven. Als wij met een oprechte hart voor uw troon komt, Vader, en beleid onze zonde, Vader. Vader, we beleiden vandaag
graag onze zonde, Vader. We vragen u voor vergevenis, Vader. Help ons, Vader, om te blijven wandelen op uw wegen, Vader. Want wij kunnen het niet zonder u, Vader. Wij hebben u elke dag nodig in ons leven, Vader. En hou ons altijd nederig, Vader. Nederig in uw aanwezigheid, Vader. Vader, en alles wat de vijand komt ermee, Vader. Wij vertrouwen, Vader, dat u weet wat we breken het in de machtige naam van Jezus Christus, Vader. Vader, gebruik mij als een instrument, Vader. Dat is wat ik wil zijn, Vader. Door middel van uw Heilige Geest, Vader. Ik doe een stap naar achter. Uw wil geschiet in mij, Vader. Ik dank u, Heer Jezus, voor iedere persoon. Dank u, Heer Jezus. Halleluja. Amen en amen. Halleluja. Prijs de Heere God. Halleluja. Halleluja. Vandaag zullen we het hebben over ons gedrag. Ik zeg uw gedrag, mijn gedrag, iedere mens gedrag. Ons gedrag. In het papiament zeggen wij beau comportation. Beau comportation, mi comportation, nosturse comportation. Amen. Halleluja. Prijs de Heere. Want wanneer we het hebben over ons gedrag, we gaan zo in het woord. Wat verstaan we onder ons gedrag? Omdat wij christenen zijn, maken wij geen fouten. Omdat wij christenen zijn of gelovigen zijn, doen wij niks verkeerd. Daar gaan we over praten. Want velen van ons, ondanks we zijn christenen. En soms de neigende van het vlees, het vlees neigende. Als iemand ons iets doet, als iemand ons kwaad doet, hebben wij die neiging in ons om terug te gaan vechten. Hebben we die neiging in ons om terug te gaan schelden. En daarom de Heer zegt ons, uw gedrag. Hoe had Jezus het gedaan? En daarom, we moeten kijken, hoe heeft Jezus gedaan toen hij in de verleiding kwam? Toen hij in allerlei situaties inging. Hoe heeft Jezus zich gedroeg? En zo met ons leven ook. Hoe gedragen wij? Kijken wij altijd naar die persoon? Want vaak is het zo. De gedrag is, het is nooit ik. Ik ben nooit fout. Altijd is die persoon. Die heeft mij kwaad gedaan. Hij heeft mij zo gedaan. Zus heeft mij zo gedaan. Maar hoe zit het met jou? Hoe zit het met jouw gedrag? En ik zeg niet dat iemand je niet kwaad kunt doen. Ik zeg niet dat het niet de andere persoon is. Maar hoe is mijn gedrag in de Heer? Hoe ga ik mij gedragen? Wanneer mensen mij kwaad doet. Wanneer iemand mij uitscheldt. Wanneer ik misschien een slechte brief krijg met een hoge rekening. Hoe ga ik mij gedragen? Wanneer ik misschien deze maand geen geld krijg van de overheid. Wanneer de situatie niet lijkt te gaan hoe ik het wil. Hoe ga ik gedragen? Ga ik de telefoon pakken en instantie gaan bellen en uitschelden? Wanneer mijn buurman mij trapt of wanneer iemand wat met mij doet, hoe ga ik mij erin gedragen? Maar we gaan eerst Galaten 6 vers 15 lezen en dan gaan we hier erover spreken over onze gedrag. Halleluja, prijs de Heer, halleluja. Halleluja, God zegen, halleluja. Galaten 6 vers 15. Het woord lezen we in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Het woord zegt ons zo. Het maakt geen... even kijken. Ik heb het Galaten bedoeld. Galaten 6 vers 5. Niet 15 maar 6 5. We hebben het verkeerd. Het woord zegt ons zo. We lezen het in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Ieder is zelf verantwoordelijk voor wat hij doet. Kijk, en als we deze versen gaan lezen, en 6 zegt ons, wie onderwezen wordt in het woord van God, moet zijn leraar laten delen in al het goede dat hij zelf heeft. Weet je, als we bij 6 lezen, wie onderwezen wordt in het woord van God, moet zijn leraar laten delen in al het goed dat hij deed. Weet je, als leraar, weet je, wanneer u in het woord van God gaat, wanneer ik in het woord van God ga, het woord van God leert ons hoe wij onszelf moeten gaan gedragen. Het woord van ons laat ons zien, het is een soort scan. Weet je, wanneer je wordt gescand onder de scanmachine in het ziekenhuis.
Je gaat in een ziekenhuis en je hebt een klacht en ze kunnen die klacht niet vinden. Dan ga je onder een scanmachine en dan scan de machine en dan gaat die machine je laten zien wat verkeerd daar is. Zo is het woord van God. We hebben het meerdere malen gekregen van onderzoek onszelf. Weet je, maar meestal met onze gedrag. We zeggen we zijn gelovigen. We zeggen we zijn christenen. En dan gedragen we op een manier dat niet van God is. En dat is wat God niet wil. Weet je, dat wij zeggen we zijn christenen. We zijn allerlei, maar dan gedragen wij op een manier dat God niet wil. Als iemand tekeer met ons gaat, zijn wij klaar om terug te keren. Weet je, het vleeselijke van de mens, weet je, daar moeten wij een bedwang krijgen. Iedereen kan zeggen, nee, ik ben niet zo. Ik predik, ik doe alles, maar ik ben niet zo. Ik heb niet zo'n karakter. Ik heb niet zus karakter. Ik ben altijd iemand die vriendelijk is. Bedrieg jezelf niet. Want laat dat het zo hoog komt. Dat het zo hoog komt met jouw gedrag, met iemand die doet je kwaad. Of dat je dingen meemaakt. Misschien zo ga je nog niet uit je vel. Maar misschien wanneer het zo hoog ligt. Zo hoog dat je voelt dat ik verdrink mezelf door deze situatie. En dan kan het zijn dat u gaat exploderen. En zo is het in de mens. En daarom God zegt, iedereen is zelf verantwoordelijk voor hun gedrag. Hoe ga ik om? Hoe ga ik om met mijn medemensen? Hoe ga ik om als ik op werk ben? Weet je, als ik naar mijn werk ga en iemand doet iets wat ik niet prettig vond. Hoe ga ik tegen deze persoon aan? Ga ik deze persoon uitschelden? Ga ik tegen deze persoon schreeuwen omdat ik voel dat ik ben de baas? We zijn niet de baas. We hebben de enige meester boven alle meester. De hoofd boven alle hoofd is de Heer Jezus Christus. En dat is wat de vijand vindt prettig. De vijand vindt het prettig wanneer je situatie aangaat en dan dat je gedrag gaat veranderen naar een andere persoon. Hij vindt het prettig, hij geniet ervan. En dan kan hij de vinger wijzen en zeggen, Heere, zie je wat ik bedoel? Heere, zie je dat deze persoon is niet iemand van u. Want kijk zijn gedrag. Zie je, Heer, u dacht dat deze persoon heilig was. Deze persoon doet al uw werken. Maar wanneer het komt bij iets en deze persoon wordt zo kwaad, en dan gaat hij alles uitbrullen. En dat is niet wat God wil. God wil dat wij gedragen als kinderen in gehoorzaamheid. Daarom zegt hij, leef in gehoorzaamheid naar de Heilige Geest. Dan zal uw verlangen, uw zondige verlangen, u niet in bedwang nemen. Wanneer wij leven naar gehoorzaam van de Heilige Geest, is het onmogelijk dat onze zondige verlangens de kans krijgen. Want zolang wij op deze aarde is, zolang wij op deze wereld leven, de zondige verlangens zullen komen. Als iemand je teen trapt, als je een slechte brief krijgt, misschien je hebt je krijgt geen geld of wat dan ook, of je bent ontslagen, noem maar op, zet het in, vul het in. Zeg mij niet, als de dingen zo kwaad, of je hebt iets betaald en dan toch krijg je een soort herinnering, je hebt het niet betaald. En kan deze woede in jou gaan opbloeien, dat wanneer je denkt, oh, je bent een christen, op dat moment ben je vergeten wie je was in Jezus Christus. Ben je vergeten je identiteit in Jezus Christus. En onze identiteit moeten wij niet vergeten wie wij zijn in Jezus Christus. Wij zijn meer dan overwinnaar. De vijand is al, hoe zeg je in Engels, defeated. Hij is al neergehaald. Hij heeft geen macht over de kinderen van God. Hij heeft geen macht over wij die tot Jezus behoren. Waarom geven wij hem toch de macht? Waarom geven wij de vijand toch de macht? Waarom geven wij in tot de vijand? En dat vindt hij goed. Want dan kan hij zeggen, zie je, deze persoon is toch niet zoals u had gedacht. Maar de Heer weet. De Heer kent ons allemaal. En de Heer laat ons niet meer gaan wat wij kunnen gaan. Dat is de Heer zijn gedeelte. Hij laat u niet meer doorstaan wat u kan doorstaan. Wanneer het komt met beproevingen, met situatie. Maar jouw gedeelte is jouw gedeelte. Zijn gedeelte, hij zegt, ik laat u niet meer doorstaan. Zelfs als u een situatie meemaakt, een vervelende situatie, met wat dan ook. Hij laat u niet meer doorstaan.
dan wat u kan doorstaan. Maar hoe pak jij die situatie? Hoe pak jij deze situatie nu? Wat gaat u doen? Weet je, omdat nu het ligt aan uw gedrag, uw kant. Het woord zegt mij, de Heer laat mij niet meer doorstaan wat ik kan doorstaan. De vijand is een leugenaar, dat zegt het woord tot mij. Het woord zegt mij. Ik ben sterker. Wanneer ik mijn zwakheden, de Heer geeft mij die kracht. En toch, ondanks het woord mij al deze dingen zegt, pak ik het woord niet. Dan pak ik toch mijn gedrag en dan ga ik, als ik iets niet goed vind, of het is niet in mij goed gekomen, ben ik klaar om op de vuist te gaan. Ben ik klaar om mijn mond open te doen. Ben ik klaar om iedereen uit te schelden. Ben ik klaar, want dan voel ik me stoer. Dan voel ik me tof. Maar dat is niet van God. Dat is niet wat de Heer wil. Want die stoerheid, die tofheid, die brengt je tot de hel. Sorry, maar de hel bestaat. En wij kunnen zeggen, we zijn kinderen van God. We zijn kinderen van God, gehoorzaam naar de Heer. Die luisteren naar de Heer. Ik zeg niet dat we perfect zijn. Maar elke dag moeten wij streven voor die passie. Elke dag moeten wij streven en verlangen voor Jezus Christus. Verlangen om te veranderen. Verlangen, ondanks wij zien, oh, deze gedrag komt in mij. Deze angst, deze boosheid komt in mij. Probeer hem te domineren. Hoe ga je hem domineren? Door het woord van God te gebruiken. Vijand, u hebt geen macht over mijn leven. Mijn leven behoort tot de Heer Almachtig. U komt met uw leugens, maar u gaat weg in de machtige naam van Jezus Christus met uw leugens. Want het woord zegt mij zo. Zo moet ik gaan doen en zo ga ik doen. Ik wandel in overwinning, want zo zegt het woord. Want u hebt al overwonnen. U die Jezus hebt aangenomen als uw enige redder, als uw enige verlosser. U hebt het al gewonnen in Jezus' machtige naam. Het woord laat ons zien. Daarom lezen wij het woord. Daarom bestuderen wij het woord. Daarom houden we vast aan het woord. Want die laat ons zien wie we werkelijk zijn in Jezus Christus. Hoe is het dan dat de vijand toch die terrein krijgt in onze gedachten? Hoe is het toch dat wij die vijand zijn leugens geloven? De vijand is een leugenaar vanaf het begin. Johannes 10:10 zegt, hij is gekomen om te stelen, om te doden, om te vernietigen. Hij is gekomen om jouw vreugde te stelen, om jou te vernietigen en jou te doden. Als hij jou doodt, als hij jouw ziel doodt, dan is jouw ziel niks meer waard. Dan ga je naar de hel. En dat wil je niet, want velen geloven, eenmaal ik heb Jezus Christus, ben ik gered. Nee, we moeten dagelijks blijven werken aan onze redding. Dagelijks moeten wij blijven werken aan onze redding in Jezus Christus. Hoe is het dan dat de duivel krijgt zijn kans? De duivel, nee, je komt van de kerk, je hebt net de Heer geloven, je hebt net geprezen, je hebt net het woord ontvangen en dan je gaat daar buiten, iemand doet iets wat je niet mag, misschien onderweg, je rijdt je auto, iemand doet iets verkeerd op de weg, ja, ben je klaar om te schreeuwen en dan wil je niks meer horen, want dan is de hele familie in de auto, moet je niks meer zeggen, omdat nu ben jij boos, omdat deze persoon die voor jou reed op een rare gedrag en jij gaat erop in. Waarom? Waarom ga ik erop in op iemand anders? Ik moet niet kijken voor die persoon. Ik kijk voor mij. Kijk voor je eigen redding. Laat die persoon. God ziet die persoon. God neemt rechtvaardigheid in zijn hand over die persoons leven. Kijk naar je eigen gedrag. Niet naar een andere. Want we zijn klaar om de vinger te wijzen naar een andere. En hoeveel vinger wijst terug aan ons? Als wij zien, 3 wijst terug naar ons. 3 wijst en 1 wijst naar boven. Daarom zegt het woord ook, haal eerst de balk uit je eigen ogen, voordat jij de steen uit je broers ogen wil halen. Want we kijken altijd, hij heeft mij zo gedaan. Oh, deze persoon heeft dit met mij gedaan. Maar hoe zit het met mij? Hoe zit het met mij? En ik praat niet alleen over dit, maar met familie ook. Als ik bij mijn familie ga bijvoorbeeld, hoe ga ik mij gedragen? Misschien zegt mijn moeder iets wat ik niet prettig vind. En ik zeg ook, ja, mijn moeders doen dat soms ook. Ik ga niet liegen.
En soms, ja, maakt het je een beetje kwaad. Maar hoe ga ik je reageren? Hoe ga je hierin reageren? Je moeder zegt iets, je vindt het niet prettig. En meestal je moeder of je vader zegt je iets ten goede. Maar op dat moment, jouw verlangen voor de dingen van de wereld, wil je moeder, je vader, wie dan ook die jou een goede advies geeft, je wil het niet horen, want in jouw gedachten, jouw gedrag is, ik ga dit doen. Niemand zegt mij, want dit is wat ik wil, dit is wat ik ga doen. Maar hoe staat wat jij gaat doen met het woord van God? Klopt het met het woord van God? Hoe staat het? Jij wil jouw richting. Want dit is wat je doet. Iedereen zegt je een goede advies, maar je wil niet luisteren. Want jouw gedrag laat zien, dit is wat ik ga doen. En wanneer iets erg met je daar gebeurt, dan wil je diezelfde personen, diezelfde mensen die jou hebben gewaarschuwd, dan wil je deze persoon zeggen, bid voor mij, bid voor mij. Bid voor mij. En soms, ja, we bidden. Het is niks mis om te bidden. En soms kan het ook te laat zijn dat er geen kans is om meer voor u te bidden. Soms kan het ook te laat zijn dat je de deur weg bent en er is geen terugkomst. Want dan is iets misschien heel mis met jou gedaan en misschien ben je overleden. Want dat kan ook gebeuren. Maar hoe ging je de deur uit? Hoe ging je met deze persoon? Weet je, dat is het. We moeten niks voor de andere dag laten. We moeten het niet voor morgen laten, want we weten niet wat de morgen brengt. Weet je, we zijn altijd kwaad. Weet je, veel christenen, ze zijn altijd kwaad, altijd boos. Weet je, heel veel. Ze zeggen christenen, maar op het moment dat je iets zegt wat ze niet behaagt, dan zijn ze kwaad. En dan denk je, oh wauw, weet je, die persoon is zo kwaad op je. Die persoon is zo agressief, zo boos. En stel je voor nu, bijvoorbeeld, ja, nou, die persoon werd ziek. Nou wil hij wel dat je komt bij hem of bij haar. Nou wil hij wel al die aandacht. Maar op dat moment, toen hij goed was, op zijn goede verstand, dan wil hij niks mee te hebben. Dan wil hij niks mee te maken. Want dan was hij goed voor de wereld, goed om zijn dingen te doen, goed om alles te doen. Nee, dan bent u niet belangrijk, dan zijn wij niet belangrijk. Tot het moment wanneer iets gebeurt in deze persoon. Want daarom uw gebed, mijn gebed, wanneer we bidden, krachtig, met het woord van God. God verandert de situatie. Het kan wie dan ook, je kind, je man, je vrouw, je familie. En die doet een rare gedrag. Zorg dat jij op de goede gedrag, dat jij de gedrag van Jezus Christus hebt. Maak je geen zorgen, want het moment dat deze persoon slecht met je doet, het moment dat deze persoon deze gedrag toont en u bent in gebed, u bent in een gebed van vechten. U zal zien, u komt meer als overwinnend eruit. U gaat zien wat God met deze persoon kan doen. Want niks is onmogelijk voor God. We lezen ook in de Bijbel hoe God mensen hebben genaast. Hoe God bevrijding had gedaan. Er was een man, hij was vol met legioenen. Vol met legioenen. Op een gegeven moment kwam Jezus bij deze man. Jezus verloste deze man. Deze man werd verlost. En die legioenen werden gegooid in de varken. Maar die man was vrij. Niks is onmogelijk voor God. Waarom dan ga je met je vuist? Nee, ga met je knieën. Ga met je hart. Buig je hart voor God. Buig je knieën voor God. Bid voor die situatie. Bid voor die omstandigheden. En je zal zien Gods werking. Je zal zien Gods machtige en krachtige werking. Want God zegt ons, we nemen het in Lucas 10, 9, 10 en 20. We nemen 19 dan. Lucas 10, 19. Lucas. Halleluja. Prijs de Heer. Halleluja. Dank u Jezus. Lucas 10. We gaan kijken wat de Heer ons zegt. Want soms moeten we eraan herinnerd worden wie wij zijn in Jezus Christus. Ik praat over de mensen die Jezus zoekt. Want zolang jij op de weg van God is. Zolang jij een trouwe dienaar is. Je zal je te krijgen. Je zal je te maken krijgen met allerlei situaties. Allerlei situaties zullen je pad opkomen. Maar hoe sta jij op het geloof? Hoe sta je op het geloof? En je moet dit weten. Want dit is, we gaan in het gebed. Halleluja. Prijs de Heer. Halleluja. Het gebed, we gaan in het gebed. En kijk wat de Heer zegt, wat hij ons heeft gegeven. Lucas 10,
vers 19, prijs de Heer. Hij zegt, ik heb jullie macht gegeven over al de krachten van de vijand. Ik heb jullie macht gegeven over alle krachten van de vijand. Niet één kracht, maar alle krachten van de vijand. En dan zegt het ons verder. Jullie zullen slangen en schorpioenen vertrappen. Niets, werkelijk niets zal jullie kwaad doen. Als Jezus dit tegen ons zegt, niets, werkelijk niets zal jullie kwaad doen. Ik geef jullie kracht over alle plannen, over alles wat de vijand komt ermee. Om te trappen op slangen en scorpioenen. En soms, ja, je hebt de mensen, ze komen als slangen. Ze komen listig. Ze komen, je denkt dat deze persoon bevriend is met jou. Je denkt dat deze persoon het beste voor je heeft. Die persoon praat aardig met jou. Maar zo is de duivel. Hij komt listig. Kwam hij ook in de Hof van Eden. Hij kwam listig. Hij sprak listig. Mooi met deze vrouw. Tot de vrouw erin trapte. En zo is het. Daarom wees op je hoede. Wees op de hoede. En daarom vele christenen krijgen zich te maken met verschillende problemen. Verschillende situaties. En dat is wat de vijand weet. En dat je gedrag gaat veranderen. Want op dat moment, je zag ook dat Eva en Adam, hun gedrag was anders. Want nu gingen ze schuilen. Nu merkten ze dat, hé, we zijn nu zonder kleding. Hun gedrag ging anders. En zo is de vijand. Dat doet hij. Hij komt listig. Slangen. Daarom God zegt als slangen. Schorpioenen. Schorpioenen. Hoe doen de schorpioenen dat? Je weet de instinct. Het kan giftig zijn. En wij hebben deze macht, deze autoriteit. Wij als christenen. Wij als gelovigen. Om op deze slangen te trappen. Om hun te verpletteren. En wat doen wij? Nee, wij willen gaan met onze ogen. Niet met onze geestelijke ogen om te zien in de geestelijke gelaan. In de duisternis, waar de duisternis is. We gaan met onze ogen. Wat heb je gezegd over mij? Wat heb je te vertellen? En dan zijn we klaar om de vuist aan te gaan. Of zijn we klaar om te gaan schreeuwen. Of zijn we klaar om een woord te ruilen dat niet van God is. Wat we vergeten. In plaats van de vijand bestraffen en weglopen. Vijand, ik bestraf je in de machtige naam van Jezus Christus. Jij hebt geen autoriteit over mijn leven. Mijn leven behoort tot Jezus Christus, de almachtige God. Hij is de Alpha, hij is de Omega, hij is het begin, hij is het einde. Hij heeft alle autoriteit. Alle autoriteit is aan hem gegeven. Zolang jij Jezus hebt, is alle autoriteit ook aan u gegeven. De vijand heeft geen macht. Waarom geven wij hem elke keer die macht? Door onze gedrag, door onze houding. En dan morgen denken wij, oh, niemand heeft mij gezien. Maar God hebt u wel gezien. God hebt u wel gezien. Hij heeft geschapen om Jezus aangenomen. En naar zijn beeld en gelijkenis. En wanneer je geschapen bent naar zijn beeld en gelijkenis, dan ga je doen wat God van je verwacht. Het moment dat je Jezus aanneemt. Ik praat niet over de wereld. Want wanneer de wereld tot bekering komt, is het ook anders. Ik praat hier over gelovigen, christenen. Wij mensen, dat wanneer iets gebeurt, of iets in het huis, of onze ouders zeggen ons wat, of wie dan ook zegt ons wat, dat het goede advies met het woord, dan zijn we klaar. Want dan willen we niet horen. Dan zijn we klaar om naar de vijandse kant te gaan. En dat is niet wat God wil. We gaan weer terug in de boeken van Galaten. We gaan Galaten weer lezen. Galaten 5, 13 tot en met 17. Halleluja, prijs de Heer. Dank u, Jezus. We lezen Galaten 5. We gaan terug, want velen van ons kennen deze vers. Galaten 5, halleluja, prijs de Heer. 13 tot en met 17 zegt ons zo. Broeders en zusters, God heeft u niet de vrijheid gegeven om te misbruiken en uw eigen zin te doen, maar om elkaar te dienen in een geest van liefde. Dat is het eerste. Hij heeft ons die vrijheid gegeven om elkaar te dienen in een geest van liefde.
En waar is die geest van liefde gebleven? Waarom kunnen we elkaar niet in een geest van liefde dienen? Waarom moet het altijd dat wij de laatste woord moeten hebben? Nee, als die persoon iets zegt en je bent het niet eens, hou je mond dik en gewoon laat hem voor wie hij is. Jij weet beter. Waarom ga je in discussie en geef de vijand de kans? Je weet toch beter, je weet wat het woord jou zegt. Je bent meer dan overwinnaar. Waarom ga je in discussie met die vijand? Nee, verspil je tijd niet met de vijand. Ga op je knieën, bid voor die persoon. Dat die persoon ook bevrijd mag zijn door het bloed van Jezus Christus. In plaats van bekvechten met deze persoon. Het heeft geen nut. Het kost je alleen maar energie. Energie wat je aan andere dingen kan gebruiken. In plaats van je energie gooien op iemand misschien die zo is. En je probeert, maar hij blijft toch zo. Dan moet je op je knieën gaan en bidden voor deze persoon. In plaats van elke keer. Want dat is wat God wil. En dan, hij zegt, wij moeten handelen met de geest van liefde. Hoeveel van ons hebben die geest van liefde? We zeggen ja, bedrieg uzelf niet. Want iedereen heeft gezonde. Als u uw zonde belijdt, dan spreekt u de waarheid. Hoeveel van ons wandelen in de geest van liefde? Vandaag wandelen we in de geest van liefde. Morgen willen we ons broer of zus niet meer zien. Zo is het met de mensen. Eén dag zijn ze goed, die andere dag niet. Eén dag zoek ik God. Ik heb een dag speciaal voor God. Bijvoorbeeld, oké, ze zeggen de zondag of ze zeggen de zaterdag of vanaf de vrijdag. Maar de hele week zoeken ze God niet. Zoeken ze iets anders. Ik hoef mij niet te tonen. Ik hoef niet te laten zien. God weet, God kent het hart. Want velen laten zien iets voor de ogen van mensen. Voor de ogen van mensen, wij allemaal kunnen iets laten zien. Voor de ogen van mensen. Maar hoe is het voor de ogen van God? Hoe is het voor de ogen van God? Is je gedrag hetzelfde? Ben je dezelfde persoon gebleven als gisteren? Tuurlijk, we krijgen strijden en beproevingen. Dat is iets anders. Maar hoe ga jij om met die strijden en die beproevingen? Hoe is jouw gedrag tegenaan deze strijden en beproevingen? Want wie gaan we de mens, die persoon behagen om te laten zien, hey. En dan morgen praat ik achter de rug van deze persoon. Wat denken wij? Dat God ons niet ziet? Ja, die persoon doet iets verkeerd. Tuurlijk. Het doet pijn. Of een situatie. Of wat dan ook. U kan het zelf invullen. Wat uw situatie is. U kan het zelf invullen. En tuurlijk. Maar hoe gaan we uit? De geest die toont die liefde. We gaan het verder lezen. Het zegt verder bij 14. Het zegt verder hier. Broeder en zussen, God heeft u niet de vrijgegeven om misbruik en uw eigen zin te doen. Maar om elkaar te dienen in geest van liefde. De hele wet is immers samengevat in de ene gebod. In de ene gebod. De hele wet. De hele wet is de Bijbel. Het is samengevat in één gebod. De hele wet. En laten we lezen wat die gebod zegt. Heb uw naaste net zo lief als uzelf. Hoe hebt u uzelf lief? Hoe wilt u dat anderen u gaat behandelen? Met die liefde van God? Met de liefde van Jezus Christus? Heb uw naaste lief zoals u uzelf lief. Wanneer u zorgt voor uzelf, dan wilt u de beste hebben. Uw haar mooi gekamd. U wilt de beste voor u, mooie kleden, netjes, alles, nettere manier. Als u uzelf zo behandelt, zegt de Bijbel, behandel ook uw naaste met die liefde. Je hoeft niet bevriend te zijn. God heeft ons niet geroepen om bevriend te zijn. Hij heeft ons geroepen om het woord te kondigen. Om zielen te redden voor de koninkrijk van Jezus Christus. De keuzes liggen in uw handen. U mag zelf kiezen als u bevriend wil worden met iemand, ja of nee. Maar dat is niet de roeping. De roeping is om de zielen tot Jezus te brengen. Dus heb uw naaste lief. Want door de liefde te laten zien, die mensen kunnen makkelijk naar Jezus komen. Want die mensen kunnen zeggen, hey, deze persoon is niet meer dezelfde. Deze persoon is veranderen. Ik zie een verandering in deze persoon. Andere dagen zou die persoon tekeer met de vuist gaan. Andere dagen zou die persoon zo mij behandelen. Maar nu, ik zie een verandering. Ik zie God in deze persoon. Ik wil deze God gaan dienen. Ik wil Jezus gaan dienen. Zo, door uw gedrag, door uw karakter,
u laat zien dat u een persoon bent die is veranderd door Jezus Christus. En dan deze persoon wil ook zo zijn. Ik heb het meegemaakt dat vaak mensen komen, ze zeggen, oh ja, je bent veranderd. En ze willen weten. En ik praat met hen, ik laat hen zien. En ik zeg, en velen willen ook die God kennen. En wij allemaal, daarom zegt God, heb uw naaste zo lief als uzelf. Heb die liefde. En soms, ja, het doet pijn. Ja, deze persoon heeft me heel diep gekwetst. Ja, deze persoon heb je heel veel gekwetst. Ja, het gebeurt met ons allemaal. Wat doen we dan? Nee, we gaan niet gelijk bij die persoon. Ga bij God. Ga bij jouw vader. Buig je knie. Praat met jouw vader. Die situatie gebeurt. Weet je waarom situatie in jouw leven gebeurt? In mijn leven gebeurt? Om ons meer en meer tot de vader te trekken. Om ons meer en meer tot de voeten van Jezus te trekken. Zodat wij bij Jezus kunnen gaan. En bij hem gaan. En laat hij de situatie voor u oplossen. Ga niet met uw eigen vlees verlangen om een situatie op te lossen. Dat is niet wat God wil. Ga bij uw vader, buig je knieën. Daarom hij zegt, sluit uzelf in uw kamer, in een plek, dat ik en u in gesprek kan gaan. De Heere houdt wanneer zijn kinderen bij hem komt. De Heere houdt, daarom die strijden, daarom die beproevingen, want de Heere wil ons trekken tot hem. Velen, je ziet de wereld, velen willen niets meer te maken met het woord. Velen willen niets meer te maken met God. Ze willen God alleen voor wat hun verlangen wil. Ik wil dit is wat ik wil. Dat is wat ze alleen maar God voor wil. Voor de dingen wat ze willen. Oh Heer, bid, ik wil genezing hebben, dan willen ze dat. Heer, ik wil profetieën, dan willen ze dat. Heer, ik wil dit, dan willen ze dat. Maar hoe zit het met je hart? Hoe zit het met Jezus? Hoe zit het met je dagelijkse wandeling met God? God laat zich niet bespotten. De boeken van Galaten zegt ons zo, Galaten 6, 7. De Heer laat zich niet bespotten. Niemand kan God gebruiken en denken dat ze God kunnen gebruiken. God laat zich niet bespotten. We gaan verder wat het vers ons zegt. Het zegt ons verder. Maar als u als beesten tegen elkaar tekeer gaat, kijk dan maar uit dat u elkaar niet verslindt. En dan zegt het bij 16, leef altijd in gehoorzaamheid aan de Heilige Geest. Dan zal de zonde geen kans krijgen zich uit te leven. Leef, nou zegt u mij, bedriegt het woord ons? Gods woord is de waarheid. Hij zegt, leef altijd in gehoorzaam naar de Heilige Geest. Weet je waarom soms onze gedrag verandert? Weet je soms waarom wij met elkaar aan de vuist willen gaan? Omdat we leven niet aan gehoorzaam naar de Heilige Geest. We leven gehoorzaam aan onze eigen vlees. Dit is wat ik wil. Weet je, net als een kind, ze zeggen in Engels, a spoiled child. Een kind die wil alles. Alles wil hij hebben. Ondanks, hij wil dit, hij wil dat. En dan verwen je deze kind. En dan is het een verwende kind. Weet je? En dat is niet wat God wil. God wil ons verwennen. Tuurlijk. Op het moment dat u God zoekt. Met een oprechte hart. Je zal zien. Situatie verandert in je leven. Want wij dienen een God. Wat onmogelijk dingen is. Voor de mensen is mogelijk voor hem. Hij is mogelijk. Hebt u vandaag niet kunnen veranderen? Ja toch? Anders zou u niet naar het woord luisteren. Anders zou u uw woord niet pakken. Anders had u de interesse niet nu om naar het woord te luisteren. Of misschien straks als u deze film ziet. Hebt u mij veranderd? Tuurlijk. En elke dag opnieuw wil God ons verandering brengen. Het is net als een computer die update. Elke keer je ziet die computer vraagt update. Die telefoon vraagt update. Want elke keer moet iets bijgevoegd of iets weggehaald worden. Zo is het ook in het proces bij de Heer. Hij wil ons elke dag veranderen. Elke dag moeten wij geupdate worden door het woord. Zo een voorbeeld als een computer of een telefoon. En dan zegt hij verder. Want de zondige neiging gaan in tegen de verlangen van de Heilige Geest. En omgekeerd, deze twee krachten zijn altijd met elkaar in conflict. U moet dus niet doen wat u maar wilt. U moet niet doen wat u maar wilt. En vaak wij doen wat wij willen. Nee, ik
heb 2 woorden om deze persoon te zeggen. Kan me niet schelen de consequentie later. En dan later je zegt iets heel vervelend. En dan heb je zoveel spijt. En sommige dingen kunnen niet meer worden zoals ze waren. Tuurlijk, vergevenis is er altijd. Maar soms als iets gebeurt, of een situatie, je had een goede vriendin, een christelijke vriendin. Ik praat niet over de wereld, we praten over de mensen die geloven in God. Van de wereld, je hebt van alles in de wereld. Maar dan een goede relatie, je wil zeggen, want nu was je zo kwaad. Iemand misschien heeft iets gedaan dat heel vervelend was. Je vond het niet fijn. Je wil zo terug wat zeggen. En wat gebeurt? Het breekt die relatie. En dan denk je, oh ja, God vergeeft. Misschien die persoon vergeeft u ook. Maar wat gebeurt? De relatie kan nooit weer terug worden. Misschien wel, misschien nooit. Maar dat betekent niet dat je haat voor die persoon hebt. Maar het kan niet meer zo. Want soms voelt iemand zich zo gekwetst. Weet je? En dan ja, die persoon heb je vergeven. Je hebt vergeven gevraagd. Maar God heeft nergens gezegd dat je met die persoon in relatie moet blijven. Hij heeft wel gezegd, geef mij woord aan allen die ernaar verlangen. Geef mij woord. Ga heel de wereld heen en kondig mij woord. Weet je? En wie weet, misschien door jouw gedrag, om te laten zien, kan deze persoon veranderen. Kan deze persoon toch zeggen, weet je wat, ik geef de relatie, of het een vriendschaprelatie is, ik praat over een vriendschaprelatie, of een werkrelatie met een coworker, of je bent in een huwelijke relatie, wat voor relatie, ik praat over misschien je bent verloofd, dat is ook een relatie, en dan zeg je, weet je wat, die persoon laat zien, wauw, weet je, die persoon inderdaad, de gedrag is veranderd. Oh, ik noem een voorbeeld. Oh, hij heeft me beloofd, hij zal niet meer drinken. Oh, weet je, en dan drinkt hij toch. Maar dan zie je, oh wauw, dat breekt die relatie bijvoorbeeld. Maar het moment dat deze persoon ziet, wauw, oké, deze persoon, man, vrouw, wie dan ook, die laat mij zien, inderdaad, die wil gaan afkicken van wat dan ook. Die wil veranderen. Die wil God zoeken. Die huilt dagelijks. Niet omdat alleen 1 dag, 2 dagen denken, oh ja, ik breng bloemen, alles is goed. Want bij bloemen en die dingen is niet goed. Jezus aannemen in je leven. Jezus als je enige redder. Verlos worden van die vijand. Die vijand die probeert jouw ziel over te nemen. Dan pas kan je zeggen, het wordt goed. Niet dat iemand komt en zegt, ik breng bloem, ik breng kaartje, ik breng van alles. Die dingen zijn materiële dingen. Die gaan niet helpen het relatie terug herstellen. De verandering van je gedrag. Dat die mensen, die persoon ziet het licht van Jezus schijnen. Wanneer het licht van Jezus schijnt, gaat het licht overal schijnen. Ook op deze persoon zijn leven. En dan pas kan je zeggen in jezelf. Want de Heilige Geest wat woont in u zal u overtuigen en zeggen. Deze persoon is werkelijk veranderd. Weet je? Je zegt jezelf, ik geef de relatie nog een kans. Want ik zie God zijn handen bewegen. Ik zie God aan het werken. Omdat u aan het bidden was voor deze persoon. Daarom, het gaat over ons gedrag. Weet je? Nou, nee, jij gaat die persoon proberen. Hij brengt geen bloemen, hij brengt geen chocola, hij brengt niks. Maar je ziet hem met die houding. Hij komt bij jou, hij praat over Jezus. Hij praat, hij spreekt. Je ziet zijn gedrag. En dan kan die relatie bij elkaar komen. Want dan kan jij zien, want je ogen zien niet meer menselijk. Je ogen zien geestelijk. En dan kan jij zien, wauw, oh, deze familie. Oh, weet je, ik kan vergevenis geven. En wie weet, stap voor stap ga je die relatie weer bouwen met deze persoon. Want deze is net als babystappen. Babystappen, oh, weet je, want de vertrouwen moet terugkomen. Want ja, wat zegt de Heer? Vertrouw op hem. We gaan deze stuk. 2 Thessalonicenzen 3:3. Laten we deze nemen. 2 Thessalonicenzen 3:3. Want we hebben dit gezegd, gelezen. Gehoorzaam aan de Heilige Geest. Dus we pakken nu het boek van 2 Thessalonicenzen. Oh, dank u Jezus. Halleluja. Dank u Jezus. 2 Thessalonicenzen 3:3. Wat zegt het woord ons hier? 2 Thessalonicenzen 3:3. Dank u, Jezus. Het woord zegt zo.
Wij weten dat de Heer wel te vertrouwen is. Hij zal u sterk maken en u tegen de aanvallen van de duivel beschermen. Weet je, dat zegt het woord. Wij weten dat de Heer wel te vertrouwen is. Misschien die persoon niet. Maar in wie? Je vertrouwt de Heer. Heer, ik vertrouw u. Ik vertrouw dat u deze gedrag gaat veranderen. Ik vertrouw u. Ik praat over vriendschappelijke. Weet je, dat door een gedrag is de vriendschap uit elkaar gegaan. Door gedrag is de familieband uit elkaar gegaan. Door gedrag is de huwelijk een beetje uit elkaar gegaan. Door gedrag is de relatie met je buren, wie dan ook, uit elkaar gegaan. Dus door het gedrag, door jouw gedrag, want we praten hier over ons gedrag. Weet je, je liet niet zien dat je een christen was. Je liet het niet in de handen van God. Je wilde het zelf in jouw handen nemen. En daarom ging het verkeerd. Wanneer wij de dingen in onze eigen handen gaan nemen, gaat het altijd verkeerd. Wanneer wij de situatie in de handen van God geven, dan zal het goed gaan. Want wat hebben we gelezen? Wie moeten wij vertrouwen? We lezen het nog een keer bij 2 Thessalonicenzen 3:3. Wij weten dat de Heer wel te vertrouwen is. Hij zal u sterk maken, u tegen de aanval van de duivel beschermen. Wie zal u sterk maken? De Heer. De moment dat die persoon komt, die heeft grote mond, wie dan ook dat die mag zijn. Vertrouw op de Heer, ik ga hier niet op in. Duivel, u bent een leugenaar. U komt hier en u denkt om mij vreugde te stelen. Om mij van alles te stelen. Duivel, u bent een leugenaar. Ik bestraf u in de machtige naam van Jezus Christus. Ik stuur u terug naar de put van hel, waar u vanuit bent gekomen. U gaat daar terug. Want daar hoort hij thuis. Niet in jouw lijf. Niet in jouw lichaam. Jouw lichaam, mijn lichaam is de tempel van de Heilige Geest. Daar woont de Geest van God. En de Geest van God is krachtiger in ons. Die is heel krachtiger in ons dan die leugenvijand die jou probeert te terroriseren. Die jou probeert naar beneden te halen. Die jouw gedrag een manier te laten doen dat anderen zeggen, wauw, zie je, ze is niet van God. Ze is niet van God. Nee, die vijand hoort in die put van hel. Laat hem niet hier in jouw hart komen. Want wanneer de vijand die kans krijgt, weet je, de bitterheid komt. De bittere, en dan ga je gedrag helemaal veranderen. En dan heb je ook dat je niks meer van God te maken wil hebben. Je wil niks meer van God te maken hebben. En dat is niet wat Jezus wil. Jezus wil niet dat wij verloren gaan. Jezus is gekomen om u en ik het eeuwige leven te schenken. Hoe mooi kan dat zijn? Nu zien wij de dingen moeilijk. Het moment, de ogen zien de dingen moeilijk. Maar de dag zal komen dat alle dingen zullen veranderen. Alle autoriteiten is aangegeven in de handen van Jezus Christus. Maar die dag zal komen dat Jezus het hier op aarde gaat claimen. Die dag zal komen. Dus hoe moeten wij ons gedragen? Ik ga die vruchten van de Heilige Geest lezen. We gaan terug in de boeken van Galaten. Want daar staat het met die vruchten, Galaters 5:22. Wanneer de Heilige Geest in ons leeft. Want we hebben net gelezen. Gehoorzaam, als u gehoorzaam aan de Heilige Geest, dan gaat u niet in uw zondige verlangen. Want u gehoorzaam nu aan de Heilige Geest. Dan zal u merken, wauw, eerst had ik zo, weet je. Oh, weet je, mijn man komt thuis of mijn vrouw komt thuis. Oh, ik ging misschien, er is geen geld, want dit en dat. En dan ga je schreeuwen. Nee, de moment dat u gaat leven voor de Heilige Geest, u gaat merken, wauw. Ik had verwacht dat hij tegen mij ging schreeuwen. Ik verwachtte dat hij een ander gedrag zou tonen. Oh, ik verwachtte van mijn moeder dat hij iets ging zeggen. Ik verwachtte van mijn buren of wie dan ook. Maar door jouw gedrag, dat hun zagen, hun manier van doen gaat ook veranderen. Die stuk moet je aan God laten. Kijk voor je eigen. Hoe wil ik zijn in het geloof? Hoe wil ik wandelen in het geloof?
We kunnen niemand bedriegen. Ik kan niet doen alsof. Iedereen heeft zijn fouten. Ik ga niet hier zitten praten en zeggen dat ik niet een fout heb. Dat ik perfect ben. Ik ben niet perfect. Maar ik wil wel blijven wandelen in de weg van perfectie. En ik weet dat u ook in de weg van perfectie wil blijven wandelen. In de weg van Jezus Christus. We moeten niet liegen. We kunnen niet doen alsof. Maar we doen alsof. Doen alsof krijg je de koninkrijk niet binnen. Ik kan niet doen alsof we de ogen van de mensen. Ik moet mijn eigen verantwoordelijkheid nemen. En kijken, wat zegt het woord? Hoe moet ik mij gedragen tegenover een andere familie, collega's? Alle personen. Hoe moet ik mij gaan gedragen? We lezen de vruchten van de Heilige Geest. Het zegt ons bij Galaters 5:22. Het zegt ons zo. Als de Geest in ons leeft. Maar de Heilige Geest brengt ons tot betere dingen. Liefde, blijdschap, vrede, geduld, vriendelijkheid, mildheid, trouw, tederheid en zelfbeheersing. En de laatste hebben we echt nodig, de zelfbeheersing. Want meestal zijn we klaar om uit te gaan. Iemand daagt ons uit, we voelen ons uitgedaagd door een persoon, zijn we klaar. Wat heb je gezegd? Nee. Wees nederig. Wees nederig. We hebben het ook gelezen net. Laat me weer kijken wat het laatste woord zei tegen ons. Zelfbeheersing. Heb die zelfbeheersing. Amen. Heb die zelfbeheersing. Ik zeg dit als advies. U moet niemand uw vreugde van u laten nemen. Nee, die vijand is een leugenaar. U bent nu een kind van God. U hebt Jezus aangenomen, ik en u. Die vijand is een leugenaar. Vanaf het begin kwam hij om dit te doen met de kinderen van God. Je weet, de moment dat je deze weg gaat volgen, misschien niemand heb je het gezegd, maar de moment dat je kiest om God te volgen, daarom zegt Jezus, neem uw kruis en volg mij. Die kruis kan zwaar zijn, tuurlijk een kruis, til een zware kruis je zal zien. Neem uw kruis. Toen Jezus op het kruis ging, hij moest zijn eigen kruis optillen. Het was zwaar. Hij kreeg de zweep, hij kreeg van alles. Maar hij ging toch voor die doel. En die doel was om de wereld te redden. Om ons te redden van de zonde. Om ons uit onze problemen te halen, ons uit situatie te halen. Daarom hij zegt, draag uw kruis, volg mij. Laat niemand uw vreugde van u wegnemen, omdat hun iets verkeerd tegen u hebt gezegd. Of tegen wat dan ook, wie dan ook, of tegen uw kind. Tuurlijk, een moeder of een vader komt uit voor uw kind. Maar hoe komt u uit voor uw kind? Omdat die persoon of die meisje of wat dan ook. Tuurlijk, je gaat bij die persoon. Stel je voor, iemand plaagde je kind. Oh ja, wat moet ik doen? Ja, het is makkelijk te praten van laat het in God handelen. Maar deze persoon zit mijn kind de hele dag te plagen. Deze persoon, hoe ga ik om met deze persoon? Hoe ga ik om? Oh, doe ik als niks aan de hand is? Nee, dat heb ik niet gezegd. Tuurlijk, er is een probleem. Iemand plaagt mijn kind. En stel je voor, dan ga ik het als volwassen regelen. Ik ga niet bij die kind of ik ga niet bij de moeder schreeuwen. Ik ga als een volwassen persoon. Ik ga in mijn autoriteit, want ik weet wie in mij woont. Ik weet dat die duivel aan die andere kant geen macht heeft. Ik ga in mijn autoriteit. Ik kleed mij met Jezus Christus en dan ga ik. En dan ga ik misschien bij die ouders. Of is het op school, dan ga ik bij de hoofddirecteur. En ik ga het netjes oplossen. Ik ga niet gelijk, oh ja, jouw zoon zit mijn kind te plagen en la. Ik ga dat niet doen. Dan ga ik bij die ouders en dan ga ik netjes met mijn gedrag, zodat die mensen kunnen zien dat ik werkelijk een kind van God ben. En dan zeg ik mijn mening. Ik vind het niet fijn wat je kind doet. Of ik vind het niet fijn. Of heb je een probleem met een schuld? Dan ga je niet tekeer op de telefoon. Ja, de deurwaarder beschuldigde me onterecht. Ja, het is niet de deurwaarder's schuld. Het is niemands schuld. Dan praat je toch netter. Want God zegt, Hij is ons. Hij steunt ons. Hij is degene die ons beschermt. Hij heeft het voor ons in handen. Hij weet het beste. Dus daarom, je moet weten. Laat niemand die vreugde van jou stelen door hun gedrag. Kijk naar jouw gedrag.
Heb jouw vreugde. Duivel, je kan mijn vreugde niet van mij stelen. Ik ga niet doen wat u wilt. Want dat is wat hij wil. De meeste keer pakt hij ons in ons gedrag. En daarom Galatas, de boeken van Galatas, we zijn erin gegaan. Zegt over de vruchten. En het praat ook over de verkeerde gedrag. Bij 19 kan je zien wat niet van de Heilige Geest is. En als we gaan lezen bij 19 bijvoorbeeld. Laten we kijken wat niet van de Heilige Geest is. Bij Galatas 19, voordat we gaan sluiten. Het is duidelijk wat de zondige natuur brengt. Overspel. Overspel. Het brengt overspel. Ja. Zelfs in een christelijke relatie kan het overspel brengen. Het brengt ontucht. Ja, ook. Dat brengt het ook. Zelfs in een christelijke relatie. Daarom schreef Paulus het. Deze mensen in de wereld hebben de Bijbel niet. Want ze willen het niet lezen, want ze zijn in de wereld. Maar wij als christenen hebben wel de Bijbel. Het brengt ontucht. Veiligheid. Het brengt veiligheid. Veilige dingen. Weet je? Vaak je hoort mensen, ze halen je hele vuilnis naar buiten. Of van toen, van je verleden. Alles. Misschien, je hebt heel lelijke dingen in je verleden gedaan. En God heb je erover vergeven. Sorry, maar wat doen deze mensen? Ze halen al je lelijke verleden en die dingen. Terwijl God zegt, ik vergeef je. Ik heb alles achter mijn rug gelaten. En dan zegt het verder, wat brengt het toch mee? Losbandigheid. Weet je, in papiamenten zeggen, hende cabezas di loco. Losbandig, ze gaan losbandig. Ik kan het niet schelen, ik doe wat ik wil. En dit en dat. Weet je, de manier van kleden zelf, hun gedrag, weet je. Ze doen een manier van niet van God. Laat me zo zeggen, want ik wil niemand beledigen. Wie weet dat ze zo leven. Wie weet dat ze op dit moment in deze van 19 Galatas 5:19 leeft, begint te veranderen. Want dat is niet van God. Begin Jezus werkelijk als je enige redder te nemen in je leven. En laat de Heilige Geest je veranderen. En dat is het, mensen. Tot hier laat ik het woord. En dan zeg je, hoe verander ik mijn gedrag? Door gehoorzaam te tonen aan de Heilige Geest. Door te weten wie je bent in Jezus Christus. Door te weten dat Jezus heeft het al gewonnen toen hij op het kruis ging. En door iedere dag opnieuw, wanneer je ziet iets gebeurt of je ziet, wauw, mijn leven, dit drang heb ik om dit te doen. Ik heb de drang om deze persoon te schreeuwen. Ik heb de drang om te stelen. Ik heb de drang om dit. En dan wanneer je iemand zijn spul steelt, dan heb je nog je grote mond. Dat kan toch niet? Niet als een christenen. Want zelfs de christenen worden verleiden. Gaan ze misschien in bepaalde winkelen. Zien ze het makkelijk. De verleiding komt. Ze pakken het. En ze zeggen, oh God, het maakt niet uit. Want het is een kleine ding. Voor God, alle dingen is zonde. Klein of groot, het is een zonde. Het maakt niet uit. En nou wanneer iemand of de security guard je vasthoudt. Je gaat horror te mond. Maar wie is verkeerd? De security guard niet. Jij die dat ding hebt gepakt. Jij die hebt gestolen. Niet de security guard. En zo is het met ons. Onze gedrag, wij willen altijd recht hebben. De enige recht is God. Hij zet recht. En de dag zal komen, hij gaat recht zetten op deze aarde. Die dag. Ik verheug ernaar. Ik hoop dat u ook ernaar verheugt. Dus laten wij als christenen gaan leven. Iemand heb je kwaad gedaan. Ik weet het. Het kan heel veel pijn doen. Maar de pijn is goed. Jezus heeft de pijn ervaren. Dan ervaar je wat Jezus heeft geleden. Pijn is goed. Het maakt je sterk. Ja, het brengt je op een diepteput. De diepteput is goed. Want wanneer je in een diepteput gaat, dan weet je, oh ja, God is daar. Want hij trekt me weer eruit. God is daar. Er is geen manier dat God er niet zal zijn. Dus verander je gedrag. Ik moet de mijne ook veranderen. Iedere dag laten we leven naar een zuivere gedrag. Een gedrag dat de Heer behaagt. Dat wanneer Jezus terugkomt, dat hij ons vindt zonder plooi, zonder vlekken. Leef voor de Heer Jezus Christus. Maakt niet uit wat mensen tegen jou zeggen. Laat ze maar praten. Praten kan iedereen praten. Maar u weet, de dag zal komen wanneer er werkelijk gepraat zal worden. Wanneer jij voor die troon zal staan. En God zegt, kom hier, mijn goede en trouwe dienaar. Goed gedaan.
goed gedaan. Door jouw gedrag zijn velen tot bekeren gekomen. Misschien ga je God zeggen, maar Heer, ik heb dat niet gemerkt, want ze kwamen niet bij de kerk waar ik ging. Maar de Heer zegt wel, ik heb ze wel bij verschillende kerken gestuurd. Ik liet ze wel luisteren naar het woord. En vandaag zijn zij ook gered door uw gedrag. Dus laten wij gedragen als Jezus Christus. Hij heeft niet gezonden. Hij heeft van alles hier op de aarde meegemaakt, maar hij heeft nooit gezonden. En dat wij zullen zonden, ja. Want wij leven nog steeds in een zondige lichaam. In een zondige lichaam. Maar daarom juist, omdat we in een zondige lichaam leven, moeten wij gehoorzaam aan de Heilige Geest. Amen. Prijs de Heer. Halleluja. Tot hier laat ik het woord. En we bedanken de Heer voor zijn woord. En laten wij echt ons gaan gedragen als werkelijke kinderen van God. Als kinderen die echt verlangen om te veranderen. Heb je een probleem met je gedrag? Het is oké. Maar dat je verandering wil. Kijk, een probleem toegeven, dat is het beste wat God wil. Hij wil dat zijn kinderen toegeven aan hun problemen. Maar dat je zegt, nee, ik heb die probleem niet, dat is verkeerd. Heb je een gedragprobleem? Geef toe. Geef toe aan je God. Hij luistert, hij wil je veranderen. En je zal zien. Je zal zien. Dus laten wij leven in gehoorzaamheid. Laten wij leven voor Jezus Christus. En weet dat je hebt de macht om over schorpioenen en over slangen te trappen. Dus laat die slangen en die schorpioenen die komen, laat ze jou niet beïnvloeden. Amen. Laten we gaan bidden en de Heer bedanken voor deze dag. Wees gezegend in Jezus naam. Ik weet niet, mijn man gaat niks zeggen. Nee, hij gaat vandaag niks zeggen. Maar je wees gezegend in Jezus naam. En we gaan bidden. Bid in uw hart. De Heer luistert. Vraag hem. Hij weet wat u dwaas zit. Hij weet het. Ik weet het niet. Ik bid ook. Maar de Heer luistert. Amen. Halleluja. Prijs zijn naam. Halleluja. Heer, wij danken u, halleluja. Wij danken u voor deze dag, Vader. Dank u, Heer Jezus, voor uw woord, Vader. Dank u, Vader, dat het woord naar ons is gesproken, Vader. Vader, laat het woord doordringen in onze hart, Vader. Laat het woord zijn werking gaan doen in onze hart, Vader. Vader, is er dingen dat in onze lijf veranderd moet worden, in onze hart, Vader. Verander het, Vader. We willen iedere dag meer en meer op Jezus gaan lijken, Vader. Vader, iedere dag willen we meer als Jezus gaan lijken, Vader. Vader, onze gedrag, Vader. Vader, gedragen wij op een manier die u niet behaagt, Vader. Verander onze gedrag, Vader. Verander ons, dat wij dagelijks, Vader, meer op u zullen lijken, Vader. Vader, ik bid voor iedere persoon daar buiten, Vader. Ik bid dat de vijand hun handen los moet laten van uw kinderen, Vader. Ik bestraf de vijand in de machtige naam van Jezus Christus, Vader. De naam boven alle naam. Voor die naam zullen alle duivel wegvliegen, Vader. De naam van Jezus Christus. Jezus heeft alle autoriteit. Jezus is boven alles, Vader. Boven alle goden, Vader. Vader, ik bid, Vader, dat u, iedere persoon, zijn gedrag zal veranderen, Vader. Vader, ik bid ook dat ze de geduld zullen hebben, ook, Vader, in een huis, Vader. Met hun kinderen, Vader. Met hun mensen van hun werk. Met hun familie, Vader. Van, Vader, laat het licht in hun gaan schijnen. Zodat die andere kant, Vader, dat licht kan zien. Dat hun ook kunnen veranderen, Vader. Vader, verander ons allemaal, Vader. Niet alleen hun, Vader. Ook ik en mijn familie, Vader. Vader, laten wij elke dag, Vader, elke dag nederig blijven in uw aanwezigheid, Vader. Nederig, Vader. Nederig heeft ons laten zien dat wij u gehoorzaam, Vader. Nederig, Vader, geeft de duivel geen kans in onze hart, Vader. Vader, waar wij behoren tot u, Vader. U hebt ons gezegeld, Vader. U hebt de Heilige Geest in ons gelegd, Vader. Als bewijs, als garantie, Vader, wat wij zullen ontvangen op die dag, Vader. Als borg, Vader, dat wij tot u behoren, Vader. Die vijand heeft geen macht over onze leven, Vader. We
straffen hem in Jezus machtige naam, Vader. En we sturen hem naar de put van de hel, Vader. We breken alle dingen wat de vijand meekomt, Vader, op onze huis, onze familie, onze kinderen, ziekte, wat dan ook dat het mag zijn. We breken het in Jezus machtige naam, Vader. Hij heeft geen macht, Vader. Vader, we roepen genezing over onze ziel, Vader. Genezing in onze lichaam, Vader. Vader, dat wij, Vader, sterk zullen zijn, Vader, door middel van uw kracht die ons woont, Vader. Dat wij elke dag herinnerd kunnen worden, Vader, dat die kracht in ons woont, Vader. En niet de vijand. De vijand is een leugenaar, Vader. We breken zijn plannen in Jezus machtige naam. In Jezus machtige naam. Halleluja. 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 Glorie. Halleluja, Vader. Dank u, Heer Jezus. Dank u voor deze middag. Dank u voor de komende week, Vader. Behoud uw kinderen, Vader. Waak over hen, Vader. Zet uw engelen klaar, Vader, om in gevecht te gaan tegen alle boze geesten, Vader. Zet ze klaar, Vader. Bescherm uw kinderen met uw wonderbaarlijke bloed, Vader. Hun huis, overal, Vader. Ik bid dit allemaal in de machtige naam van Jezus Christus, Vader. Ik bid voor die mannen en die vrouwen van God, Vader. Vader, wat ik weet, Vader. Al die mensen, ook die mensen die God dienen, Vader. Ik weet, die beproevingen, soms kunnen ze zwaar komen, Vader. Maar u weet, Vader, u zegt in uw woord, u laat ze niet meer doorstaan wat ze kunnen doorstaan, Vader. In Jezus machtige naam, wij bidden voor dit allemaal, Vader. U wil geschieden in ieder van onze leven, Vader. En we blijven wachten, Vader, op die blije hoop, Vader. Want we weten die dag zal komen, dat Jezus terug zal komen in grote majesteit, Vader. Vader, ik dank u voor mij en mijn familie. Ik dank u dat ik een instrument mocht zijn, dat u kan gebruiken, Vader. Gebruik ons allemaal, iedere dag, Vader. Gebruik ons om het woord te kondigen, zodat de verloren ziel daarbuiten ook gered mogen worden. In Jezus machtige naam. In Jezus machtige naam. Halleluja. Dank u, Heer Jezus. Halleluja. Robo Shantalabakia. Hebreskete harabakia. Koroboshi harabakia. Halleluja. Dank u, Heer Jezus. Dank u, Jezus. Halleluja. Amen. Halleluja. Dank u, Jezus. Dank u, Jezus. Halleluja. Halleluja. Gezegende dag. Amen. Prijs de Heer.